klinkt misschien gek, maar ik denk dat ik een jaar of 14 was. Heb ik voor mezelf besloten, je moet het alleen doen. Niemand gaat jou helpen. Maar nu ben je niet meer alleen. Nee. Ja, jij was 18 jaar, toen nam je het terrein vanuit Schiphol naar Groningen. Nou, deze raakt mij. Deze snap raakt ik. mij echt. Ik mocht natuurlijk niks worden. Hè. We waren arbeiderskinderen, woonden in de arbeidersbuurt in Groningen. Dan had je die nare docenten die je altijd onderadviseerden. Hè, die met zo'n blik van was niks, is niks, wordt niks. Zo'n blik was je nagekeken. En ik wist dat ik heel hard moest werken. En ik heb ooit eens besloten het alleen te doen. Dus jij hebt datzelfde? Ja. Hoe oud was jij? Ik was iets ouder. Ik denk dat ik misschien 19 of 20 was. Ik moet dit alleen doen, want niemand gaat me helpen. En wat het nog veel erger maakte, is dat ik in een omgeving opgroeide waar iedereen een beetje zat te wachten tot mensen ze zouden helpen. Want dat was een beetje de belofte. Daarvoor waren mensen hier ook een soort van naartoe gekomen. Dus mensen geloofden de docenten ook. Mensen geloofden de instanties ook. En elk gesprek dat je had, werd je een beetje naar beneden geduwd. Op een gegeven moment heb ik me eruit gedacht en gedacht, hoe dan ook, ik ga hieruit komen. Maar jullie gaan niet helpen, ik ga het alleen doen.